Hey, leuk dat je kijkt naar weer een nieuwe aflevering van Fotogeniek. En dit keer staat een teken van carnaval. Ook wel genoemd vastelavond. We gaan de hele aflevering lekker op zijn plat doen. Dus voor de lui wat Nederlands kallen, DM ik even, dan lig je tegen wel uit. En ik heb vandaag de artiesten van het zuiden. Ik heb hier namelijk Spik en Span. Goedenavond, goedenavond. Nick en Jo, hey. Ja, leuk dat je er zit, mannen. Ja, zo lang niet gezien. En normaal komen we ons altijd uit de parkstad of in bij komen we ons tegen. En nu echt al 2 jaar niet. Dat is wel heel bijzonder. Dus superleuk dat ze aan ons gedacht hebben. Ja, zeker. Welkom. Ik denk, vermoord, ik ga doen met de vastelavond. En dan denk ik altijd meteen aan mijn vriend Spik en Span. Ja, superleuk. En ik denk ook, als je kijkt naar ons leedje en ook de sfeer, wat het clipje ademt. En datgene wat dicht maakt, dat past er zo goed bij. Dus op de een of andere dit houden zou moeten zijn. Het lijkt echt alsof het voor elkaar gemaakt is. Ja, zeker. Het is niet op elkaar afgestemd, dames en heren. Het past gewoon heel goed bij. Ja, zeker. Dus wat gaan we vandaag doen? We gaan op hun liedje en op hun clip gaan we een show doen. We hebben de clip in het zwart-wit gehad. Ja. En kinderen gaan vertellen over het liedje, voor de lui wat het niet kennen. Ja, het liedje is een beetje een combinatie van weemoed, een beetje een aanklacht, een klein beetje boosheid, af en toe gaat het intiem. De titel is Vier het leven. Vier het leven. En het gaat over dat ze toch dingen mis in datgene wat vastelavond is. En dat we stiekem ook wel gehoopt hebben dat het net, we zitten nu een paar weken, terwijl we dit opnemen, een paar weken voor de vastelavond. Gaat het door, gaat het niet? Weer denken dat het doorgaat, dat we weer met vastelavond samen gaan kunnen drinken. Dus daar gaat het liedje over, Vier het leven. Heel erg mooi. En als we zo aan Vier het leven denken, aan welke emoties denken we dan? Wat ik al zei, er zit toch ook wel een beetje weemoed in zeker in het eerste coupletje. Goh, 2 jaar niks kunnen doen. Het verlangen om toch weer naar confetti en verre. Het tweede couplet zit een beetje, kom op, ik wil er gaat tegenaan. Dus zit toch een beetje dat klein beetje agressie, zo, een beetje de tussentoon. Het aardige in het middenstuk is een beetje reggae, een beetje laid back, van joh, alles komt goed. Er zitten eigenlijk verschillende thema's in dat liedje, denk ik. Ja. Dus we kennen eigenlijk met verschillende thema's ook een gezichtsuitdrukkingen. Ja. En met leeg kunnen we gewoon spelen dadelijk. Oké. Je kunt met zacht en met hardlicht werken. In dit geval wil ik graag met de hardlicht werken, omdat ik graag een harde schaduw wil. Nu hoor ik jullie misschien denken, waarom heb je dan het grote schermpje dan neergezet? Ik wil graag een harde schaduw, maar ik zou het wel fijn vinden als die wat gecontroleerder is. En daarom heb ik het scherm neergezet om het wat terug te bouncen. En om die reden werk ik dus met het harde licht. En met de spot wordt dus ook echt heel erg geleidelijk gestuurd. Eerst met een softbox werkt natuurlijk heel veel licht en met de spot komt het echt daaruit. Dus het wordt iets meer gestuurd in de richting waarop ik wil gaan flitsen. Dus daarom werk ik met hard licht. Weer los, vastelavond wordt teruggegeven. Dus vier het leven, vier het leven. Alweer de klos, maar we springen tot de tafel het begeven. En vier het leven, kom op, vol erop, vier het leven. Voor mij is het heel belangrijk dat deze foto's aansluiten bij het carnavalsliedje wat ze dit keer hebben, bij de videoclip. En deze videoclip is ook volledig in zwart-wit opgenomen. En dat is wel heel toevallig, omdat mijn fotografie natuurlijk ook in het zwart-wit is. En zoals jullie mij gewend zijn, zit er altijd een gevoel in. En ik ging gewoon heel erg af van het gevoel van dit nummer en hoe hun zijn als artiest. En daarbij, ik weet niet, als ik het nummer hoorde en ik keek naar die videoclip, ik had heel erg het gevoel van het is spot on. Dus ja, iets volgend. Ik had echt zo'n gevoel van iets volgt een pad licht volgen. Dus om die reden heb ik ook weer een spot gebruikt. En was het ook voor mij heel erg belangrijk om daar goed op te letten. We gaan even allebei even uitblazen. Even. Yes. Hey, ruik man. Yes, Nick mag zich de hang even lekker los. Even een lekkere relaxte houding. Yes. Jo, kunt ze de gitaar eens even van zich afpakken en hem gewoon vasthouden zo? Dat gaat echt volledig met de rug met de rug achter elkaar. Ja, en dan, ja. Ja, dit is ruig. Kunt je me genoeg eens een blik geven toen je het AVK won? Ja, kijk, dat wil ik zien, dat wil ik zien. Nou, dat had ik gewoon al meteen moeten zeggen. Dat had ik echt meteen moeten zeggen.
dus weer gaan weer zijn de kampioenen van de nacht. Hey joh, Ja. weet je eigenlijk wie we Lindy hebben leren kennen? Nee, dat zal toch te lang lezen worden, of niet? Ja, ik weet dat wel nog, want Ja? dat is denk ik 6, 7 jaar geleden. Toen was Serious Request, was hier in Limburg. Dat weet ik wel nog. En Lindy was de fotograaf. Ik kon ze helemaal niet. Oké. Maar de foto wat ze was in getag hou, die hou gaat, die sprook en die Ja. raakte ons wie weer waren. Ja. En dat is knap, want fotograaf, het is makkelijk om een foto te maken, maar om een karakter in één foto eigenlijk op zo'n heel dynamische bühne met wat er gebeurde, om dat gewoon vast te leggen. En dat heeft ze. Dat hebben we nu ook weer kunnen ervaren in deze fotoshoot. Hè. Ze stelt zich op de gemaakt. Ja, kreeg toch op de een of andere manier die karakter doet. Dus Lindy, ga ik zo door. En voor rugje allemaal Sean vastelovend. Nou goed, de aftertalk. Hier verschijnen zo meteen een paar foto's in beeld. En dat zijn de foto's die het geworden zijn. Als eerste beginnen we met deze foto. Dit is een foto van het eerste stukje. Dat is in zwart-wit en met de spot. Waarom zeg ik zwart-wit? We hebben namelijk ook een kleurenfoto gemaakt. Maar die zien jullie zo meteen. Nou, dit is met de spot gedaan. En dit is eigenlijk mijn favoriete foto daarvan. Waarom? Ja, heel simpel. Je ziet gewoon echt hoe hun zijn. En met de gitaar goed naar voren. Ik weet niet, als je het nummer luistert, ik zou zeggen tegen iedereen, luister even het nummer. Waarschijnlijk hoor je hem nu hier, maar ik heb ook even de videoclip. Dan hoor je precies wat ik bedoel. Echt het gevoel van hoe hun zijn, hoe hun in liedjes optreden. Dat zit helemaal in die foto. Dus als ik die foto zie, dan denk ik van ja, dat is Spick & Span, dat zijn Nick en You. Dus in dat gevoel is voor mij die foto geslaagd. Ik zeg altijd, ik moet een foto geloven. Als ik hem niet geloof, dan vind ik hem minder goed. En ja, deze geloof ik wel echt. Zoals ik al zei, we hebben een kleurenfoto. We hebben natuurlijk ook nog gewerkt in dezelfde lichtopstelling, maar dan met zachtlicht. Ook zodat ik kon laten zien wat het verschil was. En ik wilde zelf kijken wat beter werkte. Nu vond ik de zachte, met zachtlicht vond ik wel heel tof in de kleur. En artiesten hebben vaak ook een kleurenfoto nodig. Dus om die redenen is die foto in het kleur. En die deel ik even met jullie. Nou, op een gegeven moment hadden we nog een beetje een idee van, laten we nog iets geks doen. En daar kwam dus dit uit. Een hele cliché pose, hoe ze zitten. Maar ik had zoiets van, dat kan nog wel eens werken. Het gaat over carnaval, het gaat over vrolijkheid, het gaat over yes, we mogen weer. Dus ik dacht, laten we kijken of het werkt, of het iets kan zijn. En we maakten die foto en we dachten echt zo van, ja, hoe cliché de pose ook is. Dit is echt gewoon, dit is gewoon Spick & Span. Dus, en daar is deze van gekomen als beste. Dan hebben we nog de individuele foto's gemaakt. Dus van iedereen nog een portretje. Even met jullie delen. En als allerlaatste, ik had nog een foto gemaakt, ingezoomd op de gitaar. En het is nog een stuk van medaille. Dat vond ik gewoon tof, dat hoort er gewoon bij. Ik zag dat, ik dacht onder de shoot van, oh even klik. En ja, ik vond het gewoon tof, ik voelde dat gewoon heel erg. En die wil ik ook nog even met jullie delen. Zo'n close-up. En als je nu moet kijken welke van die echt mijn lievelingsfoto is, waarvan ik zeg van ja, dit is gewoon echt, ja, dit voel ik gewoon echt. Dan ga ik toch wel echt voor foto nummer 1. Met het harde licht. Want dat is wel gewoon, ja, dat hoort gewoon bij het liedje en dat is gewoon Spick & Span. Nou, ik hoop dat jullie hebben genoten van de aflevering, van de carnavalsaflevering. Ik vond het in ieder geval super leuk om te maken. Ik hoop ook dat jullie het hebben kunnen verstaan, het Limburgs. Mocht het niet zijn, stuur me even een DM'tje, dan, ja, dan ga ik het voor je vertalen. Nou, ik zou zeggen, hele fijne carnaval, want inmiddels weten we dat er hier en daar toch wat mag georganiseerd worden. Dus hele fijne carnaval. En over 2 weken ben ik gewoon terug met een nieuwe aflevering van Fotogeniek. Joejoe!